Ik ben voor het zuurdesem gegaan omdat ik dat gewoon het interessantst vond. Weet je wel, gistbrood heb ik ook wel eens gedaan hoor. Ik bedoel, gist heeft ook gewoon zijn plek in de bakkerij. Het gaat er meer om dat we hier echt een focus leggen op langzame fermentatie. Tegenover dat het allemaal binnen 3 uur klaar is. Want daar unlock je eigenlijk al die smaken mee. Alles wat we eigenlijk qua deeg draaien, dat is allemaal voor morgen. Dus dit deeg is allemaal gisteren al gemaakt. Dus dat is ook het ding met zuurdesembrood. Je werkt altijd een dag vooruit. Ik kom eigenlijk uit de journalistiek. Daar was op dat moment gewoon wat minder werk in te vinden. En ondertussen was ik thuis al sinds 2015, 16 aan het hobbybakken. Dus ik al met zuurdesem aan de slag. Ik had echt al een hele inboedel staan. Ik kon bij wijze van spreken al bijna thuis een bakkerij starten. Toen kwam corona er doorheen. Heb ik een keer een workshop gedaan bij Elsebeur Sebastiani. Dat is nu de Nieuwe Stadsbakkers. Maar dat zit in het lokaal bij de Nieuwe Stad hier in Amersfoort. Nou, die workshop die heb ik destijds gedaan. En toen dacht ik van ja, eigenlijk wil ik dit gewoon doen. Waarom ga ik dat gewoon niet doen? En toen heb ik mijn naam daarop gegooid. En toen is dat balletje eigenlijk gerold. Toen hebben ze mij een paar maanden later gezegd van joh, we hebben nu wel plek. Zou je willen solliciteren? En dat heb ik toen gedaan. En toen heb ik daar 3,5 jaar gewerkt. En daarna ben ik hier voor mezelf begonnen. Bataar is een microbakery die ik ben gestart in 2023. Dus dat is nu bijna 3 jaar geleden. We zijn een zuurdesembakkerij die zich specialiseert in handgemaakt dezembrood. Van sommige mensen weten we ook gewoon de naam. We weten wat ze graag willen hebben als ze binnenkomen. En er is altijd tijd voor een praatje. Bijna altijd. En ja, dat vind ik er ook wel bij horen, weet je wel. Dat mis je eigenlijk op heel veel plekken al. Als je in de supermarkt komt, dan gebeurt het al niet zoveel meer. Daarom is het ook gewoon belangrijk dat dit soort plekken er nog zijn. Mijn dag begint om 3:30. Dan gaat mijn wekker. Dan begin ik met het inschieten van de degen in de ovens. Dan ga ik daarna de degen verdelen voor de baguette. Nou ja, voor baguette gerelateerde dingen. Dat pre-shapen we. En dat ben ik nu dus aan het verwerken. Ik schuif alvast dingen in de ovens. Dus koekjes, de cardamombular die hebben we dan de dag ervoor opgeknoopt al. Nou, die moeten nog opkomen. Normaal gesproken in een grotere bakkerij zou je dat in een remrijstkast doen. Maar in principe is hetzelfde. We halen ze uit de koelkast en we schuiven ze in de rijstkast. Om nog wat na te rijzen. En dan proberen we alles klaar te hebben voordat de klanten binnenkomen. Dus dat proces begint al een beetje vanaf 8:00. Dan beginnen mensen al een beetje binnen te komen. Dus op dit moment werken we veel met Commandeursmolen. Dat is een molen die in Mechelen zit. En die doen hele mooie, op kleinere schaal steengemalen meel en bloem. Veel organic ook, veel lokale granen. Steengemalen bloem, daar blijven meer de natuurlijke voedingsstoffen in bewaard ten opzichte van mechanisch verkregen bloem. Dus als je echt mechanische wijze maalt, dan warmen die graankorrels veel meer op. En dan verliezen ze veel van hun smaak en voedingsstoffen in dat proces. Naast het brood is ons populairste product denk ik onze cardamombol. Maar daarvan, die hebben we elke dag. En daar verkopen we er op woensdag en donderdag denk ik verkopen we daar 30 per dag van. En op vrijdag 70 en op zaterdag 90 à 100 ongeveer. Dus dat is een vrij populair product. Het mooie van dit werk is dat je gewoon altijd een kans hebt om de volgende dag weer beter te doen. Zoals je bijvoorbeeld op kantoor zou hebben, misschien dat je bezig bent met projecten die over hele weken gaan, soms op maanden zelfs.
waar je soms denkt van, waar gaan we naartoe? En dat je een beetje de lijn daarin verliest en dat je aan het einde van de dag niet precies weet wat je gedaan hebt. De aantrekkingskracht hiervan is dat het allemaal binnen 1 dag zit. Dus je komt binnen, je maakt hetgeen wat verkocht moet worden. En aan het einde van de dag is dat verkocht, of niet. En dan begint dat de volgende dag weer opnieuw. Dat we op zo'n kleine locatie zoveel al hebben kunnen produceren. En dat we in verhouding zoveel klanten hier naartoe kunnen krijgen op een afgelegen locatie. Daar ben ik wel het meest trots op, denk ik. En dat er zoveel mensen ook nog steeds ons vinden. En ja, ik denk dat dat wel heel leuk is, dat je tegen de verhoudingen in een succes kunt behalen hier.